onze volgende artiesten, het zijn er zelfs twee, een duo, dat is ook wel eens leuk. Ze zijn vrienden van elkaar sinds 2010 en ze treden ook op en ze zijn uitgegroeid tot een enorme act en ze treden op in heel Europa. In principe dan, hè? Alleen waar ze mogen optreden en waar ze geïnteresseerd worden. Hier zijn de Boomers! Ja, heel makkelijk. Je mag meezingen als je maar een eer hebt. Ja. Sneeuw om mee te vallen was het elke dag maar kerstmis. Kerstmis, met een boom vol mooie dingen waar je onder zit te zingen was het elke dag maar kerstmis. De kerstboomkoopman staat hier nog steeds op het plein. Het lijkt op alle mensen wel aardiger zijn. Het is dit jaar bestaan 10 jaar, dus we gaan het Best of the Poppers doen. Ja. We zijn allebei 10 geworden. En wil jij het misschien overnemen, Don? Een beetje giveaway zo. We gaan weer als kerstboom. Ja, het is de Best of, dat was ons beste kostuum toch? Ja, we gaan natuurlijk weer heerlijk air doen uit het gooien, dat weet je het wel. Kinderen voor kinderen natuurlijk. Het hele jaar maar kerstmis. Boodschap. Je wil een boodschap. Ja, die doe ik nooit. Dat doet mijn man altijd met de auto. Nou, ik vind het wel leuk dat we ook Als de lichtjes doven doen. Want dat is wel een liedje wat oproept tot vrede en saamhorigheid. En dat je elkaar een beetje de ruimte moet gunnen in deze tijd van die verschrikkelijke blonde unit. Ja, die, dat je een beetje lief voor elkaar bent, zeg maar. Die, ja. We gaan een partij starten, de GVV. En nog meer kerstsfeer brengen, is het gelukt? Ja. Nu gaan we echt een heel mooi lief liedje zingen. Voor jullie speciaal. Oh, wat eet. Zeg maar. Op een slagveld klonk een stem. Het was van ver te horen. Zondag er in Bethlehem. Een kindje was geboren. In die nacht zo stil en groot. Zwegen de kanonnen, die zijn bij het morgenbrood toch opnieuw begonnen. Kerstmis lijkt ons keer op keer vriendschap te beloven, maar dan gaan ze altijd weer alle lichtjes doven. Kerstmis lijkt ons keer op keer vriendschap te beloven. Maar dan gaan ze altijd weer alle lichtjes doven. Turk en Griek en Marokkaan, mogen die hier blijven? Mogen die hier ook bestaan? Of zal men ze verdrijven? Kerstmis lijkt ons telkens weer beterschap beloven. Laat dan deze ene keer het lichtje niet meer doven. Kerstmis lijkt ons telkens weer beterschap beloven. Laat dan deze ene keer het lichtje. Sluiten we lekker af met een galmer van Hazes. Ja. Toch? Ik voel er zo alleen. Oh. Dan moet ik straks nog heen. In gedachten hoor ik kerstmuziek. Ik zit hier bij alleen kerstfeest en bier aan. De straf die ik verdiend heb, zit ik uit. Ik zal voor mijn gezin, maar dat had toch geen zin. Want jij. Yes.